Nou, nu hoeft het niet meer. Laat het zin erin. Ja, ja, ja. Boring. Niet, doe niet anders. Niet onder de tafel, schatje. Alleen bij je waterton. Drink nu samen van deze. Nee, dat is nog helemaal niet aan de orde. Je mag samen de kaars aansteken, maar dan ook echt samen. Dus 2 handen op 1 aansteken. En dan wordt het al wat lastiger. Het wordt straks wat veel lastiger. En die kaars steek je aan als symbool voor warmte, geluk, liefde en licht in je leven.